Maar ik ben hier begonnen in november. En in december al was failliet verklaard. We hingen natuurlijk de buurtsuper weer nog. Maar ja, die man wil stoppen. Daardoor ja, zou het eindelijk verhaal wijzen. Mijn broer woont hier in het dorp en we vonden eigenlijk wel graag dat de winkel trok in het dorp. En wij vonden het zelf ook wel een hele mooie uitdaging om hiermee trots te gaan. Waar wonen ze toch? Ik ben in Jester Nijtjerk, daar ben ik heel trots op. Ja, prachtig mooi dorp. Dus daar heeft ze zelf ook wel baat bij dat de winkel bestaan is. Nou, absoluut. En vooral als Lies opkomt, dan kijk ik Pampers in ieder geval dichtbij Hoezelje. Ik had een periode dat ik de Rotterboys jeugd getraind. Ik ben voetbaltrainer steeds maar van de jeugd. En ja, ik heb een hele goede band mee. Ik ken heel goed met de jeugd hier. Ik vind het een leuke groep. Een groep die eigenlijk ja, altijd leuke stunts uithelt, laat ik het zo zeggen. Je bent dus eens jongens vanuit de Zwarg. Ja. Ja, klopt inderdaad. Nou, we hadden natuurlijk de winkel hebben we mei de wenning. In de wenning komen mensen met een beperking zeg maar, te wijnen. Ja, die echt vanuit daar in de winkel komen te werken. Maar in principe zwargen we nodig voor dat mensen niet krijgen. Ja, Dus, dan zwargen we weg van de bloed meesten. zwargen. Come on. Hoe blij ben je er mooi dat de winkel er nog is? Heel blij. Zeker weten. Ja, absoluut weer. Ja, nee, ik ben hier heel blij mee, want zonder winkel kunnen we hier net in het dorp. Ik zeg maar, als ik de poster buiten plakt met 100% uitverkeer. Dan een grote poster daarnaast, mijn logo, nou ja, dat ik iets minder mooi vind, zeg maar, van Heerenveen. Dus dat gingen ze er even op plakt. En ze gingen alle flyers bij de brievenbusendeel. Het hele dorp hong vol flyers. Mijn auto weer helemaal beplakt. Dus dat we gaan ze goed in. Gaan ze een nijtacht. Koest er voort wel om geniezen? Ja, ik ken er echt wel over. Ik vind dat heel mooi, Sjoks. Ja. Dan kan je je voorstellen dat je tegen bliksem, ik ben er maar een maand hier en hebben we dit al. Nee, die jongens winnen er een van joren bij mijn broek en winnen ze vat om een frikandelbroodjes. Ik ben weer op een foto geweest. Hadden we het in de media gestuurd, want ik vind gewoon dat het even een podium verzinnen heeft. Dus ja, ik vond het echt een hele mooie stunt.